Wij doen dus hoe griezelijke best. Ja? Om tussen het vleenkabaal te genieten van. Nou, dat ken je ook mooi. Zo is het, Dat is er precies. misschien, hè? Het hoort erbij toch? Je weet dat je naast de vliegbasis gaat wonen, dus... Hoe slim is het nou, krijg maar die oerles hier van de vleenbasis? Ja, dat is bekijk bij je been eigenlijk. Hè? Dat is verschrikkelijk. Ja? Ja, dat hier net wezen maat hier. Dan is het een oorverdovend lawaai. Het is te luid. Ik vind altijd wel dat ze mooi geluid hebben. Als jij je oriënteert, dan kom je bij een luchtmachtbasis te staan. Dus dan moet je niet zeuren. Ik ben hier al mooi skoft. Ja. Maar dan jij je gewoon niet meer. Nee, blijft dan, nou, erg in ieder geval in mijn oor. Hè? Het is een rare tijd momenteel. Ja. En als ze ons leger en luchtmacht willen aanpassen aan Europese standaards, ja, dan moet je toch wat doen. Ja, natuurlijk. We zien allemaal het belang en niemand weet waar het heen gaat. Maar je vindt het nog wel heel wichtig dat die vleenbasis hier is? Nou, ik had wel mijn twijfels hoor, maar op het heen is het misschien wel weer, ja, het wordt weer een beetje actueel. Hè?